Limburg nu. Mooi, zo vanuit de lucht. Maar dit soort beelden zegt eigenlijk niet zoveel. Geeft geen beeld van de mensen die er wonen en werken. Geeft geen beeld van het dagelijks leven. Bleef op de grond met zijn filmcamera. Hij richtte zijn camera op allerlei dingen van het gewone dagelijkse leven. En was ook bij tal van bijzondere evenementen. Hij deed dat nu meer dan 40 jaar geleden in opdracht van Landbouwbelang ter gelegenheid van zijn 25-jarig bestaan in 1939. Aan de hand van Roosdorps filmmateriaal zijn wij nu in staat een beeld te schetsen van het leven en werken van de Limburgse boer en tuinder en hun gezinnen in de jaren 1938-1939. Een uniek tijdsdocument dat ook in onze dagen de aandacht verdient. Want laten we niet vergeten, ons leven van nu is niet meer en niet minder voor een belangrijk deel bepaald door het denken en doen van gisteren. En ook door wat anderen voor ons tot stand brachten. Het verleden is de wieg van de toekomst. Eind 30er jaren. Zo op het eerste gezicht gaat het gewone leven zijn gewone gang met de dingen van alle dag. Maar de economische crisis houdt ook Nederland nog steeds in zijn greep. Weliswaar loopt de werkeloosheid enigszins terug en er is sprake van enige opleving. Maar de landbouw profiteert hier niet van. En de leden van de LLTB die naar de jaarlijkse algemene vergadering komen, die weten dat maar al te goed. Al meer dan 30 jaar is de heer Verheggen de daadkrachtige voorzitter van de LLTB. En onder zijn leiding wordt er onder meer gesproken over de laagprijzen voor varkens en rundvee, voor tarwe en rogge en ook boter. Allemaal gevolg van de stagnerende export. De geestelijk adviseur, tevens directeur, doet een vurige oproep om vooral deel te nemen aan een van de vele vormen van onderwijs voor boer en tuinder. Ook voor de boerinnen en boerendochters. Ten slotte wordt ook in deze vergadering met algemene stemmen besloten tot de bouw van een nieuw landbouwhuis. In een vergadering van het hoofdbestuur wordt later dat besluit bekrachtigd en ontvouwt de heer Bemelmans de tekening van het nieuwe landbouwhuis. Nodig geworden door de uitbreiding van tal van activiteiten van de LLTB en bovendien is de crisisorganisatie erbij gekomen. En ook de ZNZ. En wil de Rijkslandbouwconsulent zijn kantoor in het landbouwhuis vestigen. Reden genoeg voor de bouw van een nieuw en vooral groter landbouwhuis dat 2 jaar later inderdaad wordt voltooid en door directeur Bemelmans dan zal worden ingezegend. In het midden van de zomer laat Limburg zich op tal van plaatsen in volle pracht zien, zoals hier aan de Roer. Maar het rad van de vaderlandse economie draait bepaald niet zo soepel als dit rad van deze watermolen. De land- en tuinbouw zit gevat in een uitgebreid stelsel van crisismaatregelen, die er zelfs toe leiden dat de 3 centrale landbouworganisaties het verzoek richten tot Hare Majesteit de Koningin om weer een apart ministerie van Landbouw in te stellen dat bij de kabinetsformatie van 1937 verdween. De jonge boeren van de afdelingen van de LLTB zien zich geplaatst voor allerlei problemen, maar daarover kan gepraat worden. Op tal van plaatsen worden dan ook vergaderingen gehouden. Het spreekt vanzelf dat de beperkende maatregelen op die bijeenkomsten steeds een van de hoofdonderwerpen zijn, want die zijn hun grootste zorg. Die zorg betekent overigens niet dat men bij de pakken gaat neerzitten. Een tuinbouwtentoonstelling in Beesel gaat dan ook gewoon door en trekt terecht veel belangstelling.
De prachtige mozaïeken getuigen niet alleen van veel vakmanschap, maar houden ook een duidelijk getuigenis in van trouw aan God en aan het koningshuis. Na de feestelijkheden herneemt het dagelijks leven zijn gewone gang. De boerin en de boerendochters hebben daarin ook hun eigen plaats en hun eigen werk. De boerinnen weten zich gesteund door de speciale boerinnendienst van de LLTB in het landbouwhuis in Roermond. Waar trouwens ook de redactie van Land en Vee een onderkomen heeft. Terecht natuurlijk, want het is het bondsblad dat iedere week gratis wordt toegezonden aan alle bijna 17.000 leden van de LLTB. En steeds weer een schat aan informatie bevat voor iedere boer en tuinder. En natuurlijk ook voor de boerinnen. Honderden bestuursleden van de afdelingen van de Boerinnenbond komen naar de studiedag in Roermond. Van overal vandaan. En dat ondanks de hitte. In de kathedrale kerk wordt een heilige mis opgedragen door ingenieur Bemelmans. Na de heilige mis gaan de vrouwen naar de harmoniezaal voor een aantal lezingen. Rector Steegmans houdt daarbij een verhandeling over de zondagsheiliging. Overigens, de Boerinnenbond groeit weer verder uit in 1939 en telt nu bijna 8000 leden. Op de landbouwhuishoudschool Postergold worden jonge meisjes vanaf 15 jaar voorbereid op hun leven en werken in een boeren- of tuindersbedrijf. De cursus duurt 2 jaar en leert een grote variëteit aan vaardigheden. Bovendien worden in Postergold ook leraressen opgeleid voor dit werk op andere landbouwhuishoudscholen. En er zijn er, alles bij elkaar, zo'n 15 in heel Limburg. Vaak wel met een wat kortere en minder uitgebreide cursus van bijvoorbeeld 8 maanden. De cursus in Postergold wordt geleid door de zusters Ursuline. Kookles hoort vanzelfsprekend tot een van de onderwezen vakken. En hier ziet u de meisjes hun best doen op de Magdalena-koekjes. Maar u kunt gerust zijn. Vlaaien bakken staat ook op het lesrooster. Natuurlijk is er ook godsdienstleer, want de moeder is tenslotte de spil van het huisgezin en draagt de zorg voor de opvoeding van de kinderen. Een kleine groep tweede klassers volgt de cursus die opleidt tot het melkdiploma van de ZNZ. En zo te zien gaat ze dat melk al aardig af. De school in Postergold zal overigens dit jaar zijn 25-jarig bestaan kunnen vieren, want ze werd in 1914 opgericht. De landbouwwinterschool in Roermond heeft in 1939 51 leerlingen, die niet alleen veel theoretische lessen moeten volgen, maar ook op excursie gaan voor lessen in de praktijk.
Niet minder dan 16 leraren zorgen voor het onderricht. En de moderne landbouwer moet wel degelijk ook het een en ander van scheikunde weten om zijn mooie vak goed te kunnen uitoefenen. In de tegenwoordige tijd is het niet zo vreemd dat bij het godsdienstonderricht ook het vak maatschappijleer is opgenomen. Waarbij de jonge boer en tuinder wordt geleerd dat hij niet alleen individu is, maar ook deel uitmaakt van een gemeenschap. Ook al verricht men het werk vaak alleen of met z'n tweeën, de bond stimuleert het gevoel van saamhorigheid van de jonge boeren en tuinders en die blijkt ook steeds duidelijk aanwezig op de centrale studiedag voor bestuursleden van afdelingen die in Roermond wordt gehouden. Na de heilige mis gaat men op weg naar de harmoniezaal. Een grote opkomst ook die dag, ondanks het feit dat zo'n 2000 van de 5800 leden intussen gemobiliseerd zijn. De optocht van de jonge boeren is ondanks de sombere tijden toch een feestelijk gebeuren. Tijdens de bijeenkomst in de harmonie worden tal van onderwerpen behandeld die voor de jonge boeren en tuinders van belang zijn. En daarbij worden ze, hoe kan het anders, ook toegesproken door ingenieur Bemelmans, de eerste priester in Nederland die afstudeerde aan de Landbouwhogeschool in Wageningen. Ook stichtende woorden van rector Steegmans. En monseigneur Lemmens houdt tot slot de jonge boeren voor geloof en vertrouwen te behouden. Het werk en de strijd moeten doorgaan. Het is niet altijd makkelijk voor jonge boeren die een eigen bedrijf willen beginnen, een gezin willen stichten, om optimistisch te blijven. De vestigingsmogelijkheden zijn beperkt. Peelontginning is wel gaande, maar biedt ook niet voor allen uitkomst. En er is nog maar weinig woeste en te ontginnen grond over in Limburg. Welke jonge boer zou niet willen zaaien op een eigen stuk land? Voor velen is dit misschien wel een droombeeld. Veel jonge boeren en tuinders putten ook kracht uit hun geloofsbeleving, met name tijdens de retraites. Ondanks het feit dat er zoveel inmiddels gemobiliseerd zijn, nemen meer dan 750 jongeren deel aan de retraites die op enkele plaatsen regelmatig worden gehouden.
Maastricht. Mosa trajectus op zijn Latijn. Overgang over de Maas. De stad van Sint-Servaas. Eeuwen geleden gesticht door de Romeinen. Bij Maastricht bevindt zich de Limburgse proeftuin. En daarbij is ook gevestigd de fruitteeltschool van de LLTB. Op de fruitteeltschool wordt onderricht gegeven aan oudere leerlingen die al een andere vorm van onderwijs in de land- of tuinbouw hebben genoten. En niet alleen theoretische lessen. Vooral praktijklessen over de fruitteelt om hun vakkennis op peil te houden en de tuinders op de hoogte te brengen van de nieuwste ontwikkelingen in hun vakgebied. Zoals die bijvoorbeeld op het terrein van de insectenbestrijding. Een vak apart in de fruitteelt is natuurlijk het snoeien en enten. En ook daar geldt dat de oefeningen in de praktijk de beste resultaten geven. Overigens, de lessen op de fruitteeltschool zijn er voor deze mensen uit de praktijk 1 dag per week. En alleen in heel drukke perioden wordt er wel eens overgeslagen. Het onderwijs neemt een belangrijke plaats in bij de LLTB. Lagere landbouwscholen zijn er door heel Limburg te vinden. In Weert, Echt, Gulpen, Venray, Meersen, Helde, Afferde, Horst, Sittard en Venlo. Daarnaast zijn er tal van cursussen en speciale lezingen met het doel de vakkennis van boer en tuinder op peil te houden. Ook worden er allerlei cursussen op het gebied van culturele vorming georganiseerd, die naast alle vakkennis, die natuurlijk hard nodig is, iets bijzonders kunnen toevoegen aan het leven van iedereen. Maar bij al dat onderwijs neemt de jeugd natuurlijk een bijzondere plaats in. Een oud spreekwoord zegt niet voor niets, jong geleerd, oud gedaan. En in de fruitteelt betekent dat onder meer het verhaal vertellen van de bloemetjes en de bijtjes. Hier gaat het weer over heel iets anders. De kip en het ei. Maar hier gaat het dan ook om onderwijs in de pluimveesector. Een sector die overigens wel een kleine groei doormaakt. Maar de jongeren die hun toekomst in de landbouw zoeken, moeten vertrouwd raken met de moderne ploegen, willen ze ooit zelf zo in Limburg aan het werk zijn. Groepsfoto's zijn intussen normaal geworden voor allerlei gelegenheden. Aan het eind van een schooljaar of zoals hier na een retraite. Een heel rijke traditie hebben de kringbedevaarten, waarvan er ieder jaar 10 worden gehouden. Het zal niemand verbazen dat dit jaar als intentie voor deze bedevaarten werd aangenomen voor de vrede. Want in enkele delen van Europa woedt oorlog en zijn landen bezet door de Duitsers als gevolg van de gruwelijke expansiedrift van Adolf Hitler. In Roermond trekken honderden boeren en tuinders in plechtige processie naar het Kruiswegpark om samen te bidden dat Nederland buiten het oorlogsgeweld zal mogen blijven. Ingenieur Bemelmans draagt de heilige mis op ter intentie van de vrede.
Nog is het vrede in Nederland, al zijn de tijden wel moeilijk. Maar er is gelukkig ook nog af en toe tijd voor gezonde ontspanning en sport. Onder het toezicht van de Bond van Landelijke Rijverenigingen van de LLTB worden er in verschillende afdelingen concoursen georganiseerd. Het springconcours van de afdeling Echt wordt gezegend met prachtig weer en er zijn veel toeschouwers. Een andere vorm van ontspanning is het volksdansen. Misschien een beetje een contrast. Deze vrolijkheid in deze zorgelijke tijden. Maar anderzijds, wie weet wat deze jonge mensen nog te wachten staat. Het is 1939. Limburg nu. Mooi, zo vanuit de lucht. Maar dit soort beelden zegt eigenlijk niet zoveel. Geeft geen beeld van de mensen die er wonen en werken. Geeft geen beeld van het dagelijks leven. Daarvoor moet je op de grond blijven. De filmer Alex Roosdorp bleef op de grond met zijn filmcamera. Hij richtte zijn camera op allerlei dingen van het gewone dagelijkse leven en was ook bij tal van bijzondere evenementen. Hij deed dat nu meer dan 40 jaar geleden in opdracht van Landbouwbelang ter gelegenheid van zijn 25-jarig bestaan in 1939. Aan de hand van Roosdorps filmmateriaal zijn wij nu in staat een beeld te schetsen van het leven en werken van de Limburgse boer en tuinder en hun gezinnen in de jaren 1938-1939. Een uniek tijdsdocument dat ook in onze dagen de aandacht verdient. Want laten we niet vergeten, ons leven van nu is niet meer en niet minder voor een belangrijk deel bepaald door het denken en doen van gisteren. En ook door wat anderen voor ons tot stand brachten. Het verleden is de wieg van de toekomst. De tijd tussen de Eerste en de Tweede Wereldoorlog is aanvankelijk vrij stabiel. Maar in de jaren 30 brengt de economische wereldcrisis dramatische veranderingen teweeg, die voor velen heel direct voelbaar zijn in het dagelijks leven. Nederland telt op zeker moment meer dan 430.000 werklozen, vooral als gevolg van de fatale teruggang in handel en industrie. Maar ook land- en tuinbouw kent zijn problemen.
En ook in Limburg zijn er nogal wat boeren en tuinders die zich tevreden moeten stellen met een karig bestaan. Sommige gezinnen hebben bijzondere hulp nodig, die in 1937 dan ook mogelijk wordt door de regering ingevoerde algemene steunregeling voor kleine boerenbedrijven. Op zeker moment profiteren meer dan 4500 Limburgse boeren hiervan om het hoofd boven water te houden. Landbouwbelang zorgt voor de gezamenlijke inkoop van allerlei bedrijfsbenodigdheden voor de boeren. Op die manier kan dat voordelig gebeuren. Maar ook Landbouwbelang krijgt te maken met de bijzondere maatregelen voor de landbouw in crisistijd. Vooral bij de afzet van de aangeleverde producten. Neem bijvoorbeeld de tarwe. Sinds de invoering van de Landbouwcrisiswet in 1933 is er een Nederlandse tarwecentrale die richtlijnen geeft voor aankoop, opslag en verkoop van tarwe. De prijzen worden vastgesteld in Den Haag. De kwaliteitscontrole gebeurt in opdracht en onder toezicht van de Rijksoverheid. Ook het houden van varkens is aan strenge regels gebonden. Een beperkt aantal varkens van meer dan 30 kilo per bedrijf vastgesteld. Biggen krijgen een speciaal oormerk. En niet gemerkte biggen of varkens worden daardoor gewoon onverkoopbaar. Intussen probeert men wat de varkens betreft wel in te spelen op de nog bestaande exportmogelijkheden. De LLTB doet op de proefboerderijen pogingen om meer te komen tot vleesvarkens in plaats van spekvarkens. Dat vereist een ander soort voeding. Om goede bacon te krijgen, waarvoor in Engeland nog exportmogelijkheden zijn, moet het varken lang zijn en een goede spieraanzegging hebben. Na tal van voorbereidende besprekingen lukt het de slachtveecentrale van de LLTB om met de financiële steun van andere Limburgse landbouwcoöperaties 2 particuliere slachterijen aan te kopen, waardoor het slachten van varkens en de handel meer gecentraliseerd en beschermd wordt. Bij deze slachterij en vleeswarenfabriek, de Limpco in Weert, vinden 60 mensen werk. Bij de teelt onder glas gaat het niet zo goed. Rond Venlo is een aantal bedrijven waar in kassen tomaten worden gekweekt. Maar de financiële resultaten zijn helaas niet bemoedigend. Overigens heeft de LLTB voor de telers onder glas intussen al jaren een onderlinge hagelverzekering, die aan het eind van de jaren 30 beschikt over een reservefonds van meer dan 470.000 gulden. Opmerkelijk is verder dat in de 30e jaren de augurk definitief zijn intrede doet in Limburg, vooral in Noord-Limburg. En Limburg is tenslotte wel een beetje trots op deze teelt, want het is er het eerst mee in Nederland. Maar net als alle andere gewassen van de volle grond is ook de augurk erg weergevoelig. En daarnaast kampt men nog wel eens met ziekten, waaronder de verwelkingsziekte. Door de cultuurcommissie van de LLTB worden in de kring Venlo proeven genomen met een diepe grondbewerking om deze vijand het hoofd te bieden en een ziektebestendig ras te kweken.
Op het landbouwhuis in Roermond wordt ook op zaterdagmorgen gewerkt. Sinds 1932 is de leiding in handen van ingenieur Bemelmans, de eerste priester in Nederland die afstudeerde aan de Landbouwhogeschool in Wageningen. Meer dan 700 bedrijven laten inmiddels hun boekhouding en belastingzaken verzorgen door de specialisten van het boekhoudbureau. En elk jaar worden er door bezwaarschriften over de belastingaanslag steeds weer reducties verkregen voor de boeren en tuinders, en dat kan tot enkele tientallen guldens per aanslag oplopen. De keurmeesters van de keuringsdienst houden toezicht op allerlei proeven die genomen worden voor de veredeling van gewassen. Ze verrichten keuringen bij de leveringen en gaan er ook op uit voor de keuringen te velden. De keuringen betreffen niet alleen zomer- en wintergranen, maar ook aardappelen, groenten en fruit. En de keurmeesters houden zich natuurlijk ook bezig met de keuring van de bekende Limburgse Maasklaver. De teelt van klaver wordt door de LLTB van harte aanbevolen. Klaver levert immers een uitstekende groenbemester op en is bovendien eiwitrijk en voedzaam voer. En de Limburgse Maasklaver is dan ook terecht bij boeren in heel Nederland bekend. Als in het voorjaar het vee weer de wei ingaat, betekent dat heel duidelijk dat het echt lente is. Een vreugdevol gebeuren voor mens en dier. En het fraaie Limburgse landschap wordt als het ware weer helemaal aangekleed. Een feestelijk moment voor de LLTB is ongetwijfeld ook het bezoek van zijn koninklijke hoogheid Prins Bernhard in 1939. In Roermond is een enthousiaste menigte op de been als de prins ontvangen wordt door de prominenten van de provincie en de LLTB. Na een bezoek aan de Roermondse eiermijn is de proefboerderij Hoosterhof in Beesel het volgende doel. De prins bezoekt verschillende afdelingen van de proefboerderij, die als doel heeft om demonstratieve voorlichting te geven en tal van proeven doet op het gebied van gewasverbetering. Ruiters van Neer en Wesel defileren voor de hoge gast en vervolgens tekent de prins het gastenboek. Onder de schaduw van de notenbomen wordt tezamen met de commissaris van de Koningin, leden van gedeputeerde staten en het hoofdbestuur van de LLTB de lunch gebruikt. Die onder leiding van de consulenten van de boerinnenorganisaties, mevrouw Hendricks, was voorbereid volgens oude Limburgse traditie. De harmonie van Beesel zorgt daarbij voor een kort lunchconcert. Op Hoosterhof worden onder meer proeven gedaan met tarwe om door middel van kruisingen te komen tot goede rassen voor zandgroent. Een nauwkeurig werk, waarbij men ook wel over geduld moet beschikken, want het kan wel enige tijd duren voor de werkelijke resultaten bekend zijn.
In de bloementuin bij een boerderij gaat het wel wat gemakkelijker toe. De boerin heeft in het voorjaar bloemen gezaaid en plukt daar later de vruchten van, of liever de bloemen. Gewoon om in huis een kleurig element te brengen. Op een rozenkwekerij, zoals hier bij Stijl, gaat het natuurlijk wel een beetje anders. Hier is specialistische kennis en veel werk nodig om tot een goed product te komen en zo een goede prijs te maken. Maar er blijft natuurlijk altijd de onzekere factor van het weer. Vorst in het voorjaar is tenslotte niet bepaald gunstig voor de roos. Maar als het niet tegenzit, kan het toch werkelijk schitterend zijn. De roos, die misschien niet voor niets de koningin onder de bloemen wordt genoemd. Intussen wordt er in de Peel gewerkt aan de ontginning van een groot veengebied. De vereniging Eigen Erf, die nauw samenwerkt met de LLTB en ook onderdak vindt in het landbouwhuis, heeft als doel nieuwe landbouwgronden beschikbaar te stellen voor jonge boeren om zodoende een bedrijf en daarmee ook een gezin te kunnen stichten. En zo'n bedrijf hoeft niet zo groot te zijn. Ten slotte behoort zo'n 85% van alle boerenbedrijven tot de categorie klein gemengd bedrijf. Op zo'n bedrijf helpt de boerin uiteraard bij het melken. Dat is altijd zo geweest. En dat kan ook makkelijk, want zo'n klein bedrijf heeft maar 5 à 6 koeien. De melkbussen worden in de zomer soms 2 maal per dag opgehaald en naar de melkfabriek gebracht. De melk wordt voornamelijk verwerkt tot boter. De Zuid-Nederlandse Zuivelbond zorgt voor de afzet, maar ook wat de boter betreft zit het tegen in deze jaren. De export stagneert enorm, ook als gevolg van de geduchte concurrentie van Deense boter. Uit het steunfonds moet steeds geld toebetaald worden op de boter en als de mobilisatietijd komt, vragen de landbouworganisaties in Den Haag of men zo goed wil zijn de legereenheden te voorzien van echte boter, in plaats van ze margarine op hun brood te geven. Die mobilisatie brengt overigens ook andere problemen met zich mee. Enkele duizenden jonge boeren zijn gemobiliseerd en daarmee weg van hun bedrijf. En de vrouw blijft achter met de zorg voor zowel het gezin als het bedrijf. Oproepen in de jonge boerenafdelingen hebben effect. En op veel plaatsen schieten buren en anderen te hulp om het nodige werk op het bedrijf uit te voeren. Voor velen zijn de tijden moeilijk. Voor de echte armen worden dan ook inzamelingen gehouden om hen aan voedsel te helpen. Daarnaast is er het TBC-fonds van de LLTB dat de tientallen TBC-leiders uit de gezinnen financieel bijstaat voor de verpleging. Naast alle moeilijkheden van deze tijden is er gelukkig nog wel een lichtpuntje te noemen. De kippenhouderij. De situatie hier blijft redelijk stabiel, al wordt er maar erg weinig winst gemaakt op een ei. Hoe dan ook, de eierproductie en de verkoop gaan gestaag door. En misschien daarom kan er bij het stempelen wel even een lachje af voor de camera.
In de landbouw gaat het langzaam vooruit met de mechanisatie. Hier en daar worden kleine percelen nog wel met de zicht gemaaid, maar het gebeurt op uitgebreide schaal toch al mechanisch. Het paard is overigens wel nog steeds nodig bij het maaien, want dat moet de maaimachine met de messenbalk trekken. En het binden is ook nog steeds handwerk. Dan doet de zelfbinder zijn intrede. Die maait en bindt bovendien. Een werkverlichting voor de boer, maar er is wel meer paardenkracht voor nodig. En tenslotte komen er echte kunstmatige paardenkrachten, de tractor. Maar voor het verzamelen van de schoven is nog steeds iedereen van het gezin op het land nodig. En dit is een welkom teken. Even rust en tijd voor koffie en een boterham. Bij de aardappelen is het nog allemaal handwerk. Het rooien, het rapen en het verzamelen. Vrij zwaar lichamelijke arbeid. En bovendien weet iedereen die eraan meewerkt dat de kans bestaat dat een deel van de oogst gedenatureerd kan worden. In verband met de strenge contingenteringsmaatregelen die in deze crisistijden gelden. Uiteraard blijven de geprikte aardappelen wel bewaard als veevoeder. De fruitteelt groeit langzaam in Limburg. De Limburgse appels mogen er zijn. Er zijn er dan ook. En 1939 wordt een topjaar. Een zeer grote oogst. Maar helaas, de prijzen zijn laag. Als gevolg van de internationale omstandigheden en de exportbelemmeringen. Ook voor de groenteteelt een ongunstig jaar. De strenge winter van 1938-1939 brengt veel schade toe aan veel gewassen. De schaarse aanvoer brengt de prijzen wel omhoog, maar voor veel telers weegt die hoge prijs niet op tegen de geleden schade. En wat de fruitteelt betreft speelt de mobilisatie weer een rol. Door gebrek aan arbeidskrachten konden veel telers hun fruit niet op tijd of niet naar behoren oogsten. En mede als gevolg van het strenge toezicht op grootte en kwaliteit door het uitvoercontrolebureau kon een deel van het aangeleverde fruit op de veilingen niet aan de eisen voldoen. Sacramentsdag in Limburg. Hier in Asselt, maar overal en voor iedereen een bijzondere dag. Die dan ook een bijzondere aankleding verdient.
Die avond, net als alle andere avonden, gaan de kleintjes vroeg naar bed. De ouderen krijgen de avondmaaltijd. Eenvoudig, maar goed. In de vertrouwde sfeer van het gezin. Uit de radio klinkt wat vrolijke muziek. Maar dat zal spoedig veranderen. Het zal onheilspellend nieuws worden. Want het is tenslotte 1939.